Niel, ja, zure nederlaag. Ja, zeker. Ja, heel zuur. Ja, gewoon de eerste half uur speelde hartstikke goed, vond ik. Goede druk vooruit, veel kansen, maar ja, ik krijg hem om je oren, zeg maar. Want je bent weer blij dat je weer een hele wedstrijd kan spelen. En dan wil je hem toch liever even iets anders afsluiten dan dat je het nu gedaan hebt. Ja, tuurlijk. Ja. Je wil elke wedstrijd winnen. En ja, nogmaals, we begonnen gewoon hartstikke goed. En ja, we drukken goed naar voren. We hadden alle twee de ballen. En ja, dan valt hij niet. En ja, ik weet niet eens hoe die 1-0 tegenkwam. Maar, een bal aan die vrije trap die van richting werd veranderd. Hè? Oh, ja, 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 een hele lullige goal. Afvallende bal. En ja, en dan is het rust. Ja. En dan de tweede helft. Creëren we nog heel weinig, eerlijk gezegd. Ruimtes worden veel te groot. We kunnen het niet meer opbrengen, denk ik, om die tweede ballen te winnen. En ja, uiteindelijk schaven ze aan de verdiend gewonnen, denk ik. Tweede helft was eigenlijk AC onwaardig, hè? Ja, zeker. Ja, ja, eens. Maar, goed, jij bent een van de ervaren spelers. Ben jij dan ook die een van de mensen die zegt van jongens, kom op en even met de vuist op tafel slaan? Ja, tuurlijk. Ik probeer dat altijd wel te doen. En ja, ik moet zelf ook zeggen, tweede helft, je probeert er nog heel veel aan te doen. Maar op een gegeven moment zijn de ruimtes zo groot. En ja. Wordt ook niet een af en toe een beetje irritatie bovendrijven? Ja, tuurlijk, maar dat is elke wedstrijd. Ook als je voor staat, dat maakt niet uit. Dat is voetbal, dat is emotie. En, dat mag ook, hè? Ja, dat mag ook. Ik vind dat zeker. Ik ben zulke speler die, ja, als je mij een beetje kent, dan ik ben 1-0 emotie op het voetbalveld. Sommige mensen die denken wel eens van, wat is die nieuw gek in het voetbal? Maar ja, dat hoort erbij. En, maar ja, gewoon vandaag hoe de wedstrijd verloopt, ja, dat mag gewoon echt niet. En, ja, want langs de zijkant had je ook een keertje een akkefietje met een speler. Maar goed, dat is misschien ook een beetje de irritatie in dat het net even niet loopt, hè? Ja, precies. Ja, kijk, soms reageer ik best agressief. En dat is helemaal niet persoonlijk naar iemand of naar de scheidsrechter, naar de tegenstander. Maar dat gaat gewoon even om, ja, om dat moment, weet je wel. Er was op een gegeven moment hier een ingooi. Dat was echt heel duidelijk dat Schavenzand hem uitkopte. Ja, daar kan ik er heel slecht tegen, terwijl die grens ernaast zit, weet je wel. En ja, natuurlijk, dat zijn kleine dingetjes. Eigenlijk, daar moet ik eigenlijk niet op reageren. Maar ja, dat hoort een beetje bij voetbal, vind ik. Ja, maar dat komt ook misschien door de stand die op dat moment op het scorebord staat. Eens. Sta je met 2-0 voor of 3-0 voor, dan zeg je nou ja, oké. Okay. Ja, dan hoor je mij niet. Je hebt weer voor een jaar bijgetekend, hè? Ja, nou, getekend niet. Oh ja, maar goed, jouw wordt gegeven. Ja, klopt inderdaad. Ja, nee, ik heb inderdaad mijn jouw wordt weer gegeven voor volgend jaar. Dus leuk. Ik ben benieuwd wie er nog allemaal blijven. En ik heb het naar mijn zin. En na zo'n nederlaag is het altijd natuurlijk even helemaal kut. Maar ja, dat hoort erbij. Maar, ja. Praten jullie daar onderling niet met elkaar over? Van joh, laten we er volgend jaar. Vorig jaar ging het goed. Het vorige seizoen. Dit seizoen wat minder. Laten we het volgend seizoen dan toch even dat van bakken. Want is het ook misschien wel een derby aan te komen? Hè? Ja, precies. Ja, dat zijn echt leuke wedstrijden. Daar kijk ik ook wel echt naar uit. Onderling praat je er wel eens over. Maar ik ben geen speler die er constant op terugkomt. Zo. Ik vind altijd dat iedereen voor zichzelf moet beslissen wat hij wil ook. En, want jij laat je ook door niemand beïnvloeden? Nee, zeker niet. Nee, ik kijk gewoon naar mijn persoonlijke situatie. En ja, voor mij is ARC echt om de hoek. Dus ja, dat is voor mij. En ik vind het gewoon een leuke club. Dus dat is voor mij belangrijk. En dan is het lekker op de fiets om er naartoe te komen en je wedstrijdje te spelen. Ja, precies. Niel, dankjewel en succes. Dankjewel, fijn weekend.